Welkom dames en heren bij weer een nieuwe aflevering van De Passie Van. In dit programma laten we u gewone mensen zien. Gewone mensen met een bijzondere hobby of die een speciaal of apart beroep hebben. Kleurrijke mensen of juist de vrijwilliger achter de schermen bij de vereniging. Geniet van deze aflevering en bedenk, het kan zomaar uw buurman of buurvrouw zijn. Blijf dus kijken. Mijn naam is Wim Jagers. Ik ben 49 jaar. Mijn passie is het maken van radioknoppen voor deze radiotoestellen. Daarnaast heb ik nog een hobby en dat is het verzamelen van exclusieve radiotoestellen van het merk Philips. En dat begint bij de jaren 1957 en dat eindigt ongeveer in het jaar 1959. Alleen de exclusieve modellen van Philips met alle componenten die bij dit soort radio's thuis horen. Het toestel wat hier staat is een Philips toestel uit 1958. Het is een van de topmodellen die Philips destijds maakte. Het toestel is te gebruiken zowel met afzonderlijke speakers als zonder afzonderlijke speakers. En de reden waarom ik dit toestel hier in mijn kamer heb staan en wat ik eigenlijk dagelijks gebruik, is dat dit toestel echt een soort, hoe noem je dat, een soort echt smoel heeft. Het is een radio waar ik graag naar kijk en nog veel liever naar luister. Wat ik het mooie vind aan het geluid uit dit soort toestellen is het hele warme geluid wat klinkt uit zo'n toestel. En dan maakt het niet zoveel uit welk soort muziek je draait. Elk soort muziek wat klinkt, zelfs gesproken wordt, klinkt veel warmer uit zo'n toestel dan een gewoon, hoe zal ik het zeggen, een transistortoestel. Het toestel zelf is een toestel uit de HiQ-serie van Philips. Dat wil zeggen, dat is eigenlijk de voorganger van de tegenwoordige hi-fi die we tegenwoordig voortaan hebben. Wat ik hier thuis draai is deze radio die er dagelijks aan staat. En dan is het eigenlijk 2 keer mono-mono. Dergelijke radiotoestellen verzamelen is erg kostbaar. Het ligt er natuurlijk aan in welke staat je de radio's koopt. De hobby die ik heb als het sparen van deze exclusieve toestellen, bekostig ik door het maken van dit soort repro radioknoppen. Nou, dit is een deel van mijn andere passie, het maken van radioknoppen voor oude radiotoestellen. En dat varieert van toestellen uit 1930 tot toestellen uit 1970. Het zijn oftewel knoppen, schaalglaasjes, dat zijn glaasjes waar de zenders achter zitten, als onderdelen. Dus het blijft niet alleen bij knoppen. Ik heb een gietmassa, een 2 componenten gietmassa. Die schud ik een hoeveelheid in een bekertje wat ik nodig heb. Hoeveelheid A en hoeveelheid B. Vervolgens schud ik de 2 delen bij elkaar. En door de hoge temperatuur van nu moet ik snel werken, want anders is het te snel droog. Dus ik mix alles goed onder elkaar. Vervolgens kies ik de mal waarvoor ik de knop van ga maken. Als voorbeeld heb ik een 2-tal mallen gepakt. Deze mallen giet ik vol met de hars. Wat belangrijk is dat ik niet te snel ga gieten vanwege de luchtbellen die er anders in ontstaan. Dus ik moet altijd met een gelijkmatig tempo gieten. En de gietmassa moet natuurlijk zo dun mogelijk zijn om zo min mogelijk last van lucht te hebben. Zo, nu heb ik 4 mallen volgegoten.
Vervolgens schud ik een beetje met de mal, zodat ook echt alle lucht eruit is. En laat ik hem een uur drogen. En het resultaat daarvan is alle knoppen die gevraagd worden, kan ik zo maken. Als ik één origineel model heb, kan ik 100 knoppen of nog meer, duizenden knoppen maken die exact hetzelfde zijn als de originele knop. Dat is het belangrijkste. En dan kan ik verder de knoppen in willekeurige kleuren kan ik ze gieten. Ik kan ze in zwart, wit, maar de meest gevraagde kleur is natuurlijk bruin. Maar ik kan ook in rood en paars en groen. Omdat de knop uit zijn geheel uit kunststof bestaat, is het natuurlijk vrij lastig om de knop op een ijzeren as te bevestigen. De volgende oplossing heb ik daarvoor om er een messingbus in de knop te maken. Die messingbussen die draai ik en die maak ik ook zelf en die pers ik zelf in de knop. En dat doe ik hier met behulp van mijn draaibank, waar ik op kan centeren, in het midden kan boren en afdraaien. Mensen die mij benaderen komen gek genoeg niet alleen uit Nederland, maar over de hele wereld. Over de hele wereld worden mijn knoppen eigenlijk besteld. Dat zijn geen grote oplages, maar dat zijn oplages van 2 à 3 knopjes. En dat gaat van Engeland tot aan Rusland en van Amerika tot aan België. De afwerking is vervolgens inspannen in de draaibank, de knop zelf. Recht afdraaien aan de achterkant, een gat centreren in het midden. Het gat wordt 12 geboord, M12 wordt gat geboord, messingbus erin zetten. Aan de zijkant wordt het gaatje geboord en wordt doorgeboord tot aan de messing. In de messing wordt draad getapt en vervolgens het resultaat is dan een kant-en-klare repro-knop. Bedankt voor het kijken naar deze aflevering van De Passie Van. Kent u ook iemand in uw omgeving die een passie heeft? Een verzamelaar, een knutselaar, een natuurfreak, een kunstenaar of iemand die zijn werk als passie heeft? Geef deze persoon dan op aan de redactie van Pil en Maas TV of Weekblad Pil en Maas.